misschien wel eens drukker geweest op dit adres in Broekhuizen. En daar was toen steeds Nemes Toes. En ik vind dat zo'n aparte David, 3 mei 2012. Nou, we gaan eens kijken of... Hallo! We zoeken dich naar de lopen. Ja. Is het niet koud? Nee. Hij moet zo voetballen, dus ik heb hem... Oké. Is er verder een stoes? Ja, mijn moeder is daar. Hallo moeder. Denk je dat die even met ons wil kletsen? Denk het wel. Ja? Oké. Mogen we verder komen dan? Ja. Dag mevrouw. Dag meneer. Hallo. Goeie. Hoi. Hi, ik ben Bas. Hallo Bas. Wij, ja, ik zeg... Was je een beetje overvallen? We zagen hem net al lopen in het dorp. Ja. En toen zeiden wij met z'n drieën tegen elkaar... Die moet het toch wel koud hebben? Maar die heeft het niet zo snel koud. Ja, jij hebt ooit een challenge gedaan van een jaar, hè? Nog? Nou, Lang geleden op de lagere school. Ja, en waar ging die challenge over? Wil je daar iets over delen of niet? ja, de korte broeken. Ah, kijk. Een jaar in de korte broek. Een jaar in een korte broek. Ja. Maar die werd af en toe wel een keer uitgewassen, die korte broek. Ja, wel gewoon verschillende korte broeken, niet in één korte broek. Oké, en is dat gelukt? Ja. En toen heb je ook nog iets zo bijzonders. Toen ben je toch ook bij L1 geweest? Of was dat ook L1? Weet je dat nog? Zou best kunnen. Ja, volgens mij wel, hè? Want wat heb je toen gedaan? Ja, geld opgehaald voor het Alzheimerfonds. Oh, wat Die gaaf. actie, hè? Daar heb je een actie van gemaakt, hè? Samen met jouw vriend Loek, hè? Ja, Baloo vindt het heel spannend. Die heeft van 3 mannen met microfoons en camera's. Ja, en vooral Wat moet deze. er op mijn erf? Ja, vooral deze, die Ja, vindt dat is voor hondjes altijd heel spannend. Ja, dus die krijgt een beetje stress. En waarom komen jullie? Nou, we zijn hier al eens eerder geweest. Ik weet niet, kent u het programma van L1, Ongerweg? Nee, ja, ik kijk zelf heel weinig televisie. Maakt niet uit, dan leg ik het even uit. Wij rijden kriskras door de provincie. En als wij ergens iets zien waarvan we denken van daar zou wel eens een apart verhaal achter kunnen Oh, zitten. oké. Ja, ja. Dan proberen we met mensen in gesprek te gaan. Dat doen we al ruim 8 jaar en 2.500 afleveringen. Oh, En ja, bijzonder, wat leuk om te doen, ja. lijkt mij. En we komen hele bijzondere dingen tegen en hele bijzondere mensen. Ook al vinden ze soms zelf van niet. Maar ieder mens heeft een verhaal. Precies. Ja. En ik was zo benieuwd naar het verhaal bij wat is het, plexiglas of glas? Het kunstwerk, David, Oh, wat bij ons in de tuin. 2012. Oh, ja. Ja. Oh, dat was je werd getrokken door dat... oké. Je ziet het vanaf de weg staan. Ja. En er zijn wel meer kleurrijke, leuke dingetjes hier. Dus dan Ja. denk ik bij mezelf, ja, daar moeten toch wel ook kleurrijke mensen wonen. Ja, dat klopt. Maar is het een kunstwerk? Ja, Simon, wie is de ontwerper van het glaswerk? Ja, ik heb dat gemaakt toen ik nog klein was. Toen was jij 5, hè? Ja, 4. En David, die werd, dat is jouw jongere broertje, die werd geboren toen jij 5 was. Dat Per, mijn man, vader van Simon en David, had zoiets van, nou, ik wil zelf, hij deed toen heel veel met glas. Ik wil zelf voor deze zoon ook het geboortebord ontwerpen. En toen was het met glas. Voor jou heeft hij toen ook zelf een geboortebord gemaakt. En toen zoiets van, dan vind ik het leuk als Simon dan de tekening maakt. En dan ga ik het gewoon verwezenlijken in glas, met glas. Dus een soort van geboortekaartje. Ja, maar dan een geboortebord heeft hij gemaakt. En is Per kunstenaar? Ik vind hem een kunstenaar. En hij had als jongetje, was hij altijd al bezig met tekenen. Dus dat zie ik ook wel. Simon heeft dat ook wel wat gedaan. En zijn broertje eigenlijk, die zit helemaal nu in die fase van tekenen en creëren en knutselen. En die vindt ook altijd allerlei dingen op straat. En daar maakt hij dan weer iets van. En Per had ook altijd zoiets van, ik word kunstenaar. Maar goed, dan leef je in een gezin. En vader bedenkt dan dat, ja, kunstenaar, of je daar nu wel je geld mee kunt verdienen.
Dus die is toen iets anders gaan doen. Maar dat stuk dat zit er gewoon nog steeds. Hè? Dus dat leeft hij nu ook gewoon uit in zijn werk. En, en toen in dat geboortebord. En David is 10. David is 10. Ja, want ik zag dat er 3 mei 2012. Ja, die is 10. Ja. Voetbalt hij ook, Simon? Ja. Ja? Die is nu aan het voetballen. Die is nu aan het voetballen. Jij moet nog. In Lottem? Nee, jullie zitten bij Swep, hè? Broekhuizen Forst. Broekhuizen Forst, daar is ook nog een sport. En daar moet jij dadelijk ook naartoe. Ja, en dat team zit ook nog samen met Zwolle en Tienerij. Zit dat allemaal al samen tegenwoordig? Ja. Oké. En gaan jullie een beetje goed in de competitie? We staan nu eerste, dus. Nou, dat gaat lekker dan. Ja. En waar speel je op welke plek? Eigenlijk linksvoor, maar nu spelen op zijn dat er geen linksvoor is, dus speel ik nu linksmidden. Bevalt ook? Ja. Ja? Mhm. Schopt er denk ik regelmatig ook wel eens eentje in als je vaak voorin speelt? Ja, vorig jaar wel, maar nu nou iets minder. Oké. Nou ja, goed. We staan toch eerste. Mama is een trouwe kijker langs de lijn? Of is Per nu mee met... Nee, Per is werken en de jongens spelen allebei uit. Dus dan blijf ik thuis. Maar als ze hier in de buurt voetballen, dan ga ik wel kijken. En soms is dat ook niet meer nodig. Hè, Simon? Ja. En ik ben soms een hele enthousiaste aanmoedigster. Ja, dat was mijn volgende vraag. Dus dan is dat niet altijd... Dus voor Simon fijn. hoeft dat niet meer zo, maar David die accepteert dat nog als mama langs de lijn staat? Die vindt dat superleuk. Okay. Ja, want die baalde dat hij vanochtend ook uit moest voetballen. Dus dat er geen supporter voor hem was. Waar moest hij naartoe? Venray. Oké. Ja. Hé, maar het is wel een knus... een knus huisje en een knus schuurtje. Moet je ook naar binnen kijken? Mag dat? Ja, van mij wel. Ja? Ja, kom maar. En allemaal van die leuke dingetjes. Ook zo. Ja, dit is David. Ja, dit is echt David. David die verzamelt, zie je, allerlei steentjes. En, van vakantie en zo? Vakantie hier in de Maas. Een fossiel? Ja, fossielen. Hij koopt ook van zijn zakgeld vaker steentjes. Dus, kom binnen. Dankjewel. Welkom. Oh ja, wat je buiten ziet en vermoedt, dat gaat hier binnen verder. Ja, heel veel. Ja, dan kun je even voelen. Hè, heel veel kleur. En dat zijn allemaal originele Davids. En Simons. En Simons. Ja. Ja, oh, dus en in de gang hangt ook nog zijn ontwerp van, dat kan ik jou wel even laten zien, van het geboortebord. Oh ja, graag. Dus dat heb ik ingelijst. Dus, waar moeten we dan zijn? Oh ja, dan moet je even verder. Want dat zijn, ik zie hier 3 deuren naast elkaar. Oh ja, dit is gewoon keuken. Dus dan moet je even hier door de woonkamer. Dus moet je even, ja. Oh, jij moet met je camera achteruit. Hey, en als jouw man Per heet en ik zie een Noorse vlag. Oh ja, we zijn in Noorwegen geweest afgelopen... juni hadden we een meeting vanuit het werk van mijn man. Hij is adventure therapist. Oké. Mensen over de hele wereld doen dit werk. En ze hebben 1 keer in de 2 jaar hebben ze een bijeenkomst. Een Europese bijeenkomst. En 1 keer in de 2 jaar, 3 jaar. Een wereldwijde bijeenkomst. Maar die ging niet door vanwege corona. Dus dat was dit jaar. Dus we hebben geregeld dat de kinderen een week vrij kregen van school. En zijn we als gezin een week in Noorwegen geweest met 350 mensen. Van over de hele wereld die hetzelfde werk doen. Dus die werken met gezinnen en kinderen buiten in de natuur. Dat doet een adventure therapist. Ja, ik vind het altijd lastig. In English. Maar is dat dan eigenlijk een soort van een social worker die met mensen de bush ingaat of de natuur ingaat? Het zou leuk zijn als je dat eigenlijk even met Per een keer kunt delen. Die zou het heel leuk vinden om erover te vertellen. Hè? Want ik ben natuurlijk, dit is niet mijn werk. Hij heeft ook een boek geschreven trouwens. Maar vat jij het even samen, in een nutshell? Ja, wat het voor mij is inderdaad dat jij met jongeren of met mensen met een hulpvraag werkt. En je kunt dat op verschillende manieren doen. En wat hij doet, is dat hij werkt dus met jongeren. Dat hij zeg maar die jongeren mee de natuur inneemt.
En dan aan die hulpvraag gaat werken. Dus stel, jij komt in therapie en je hebt precies van, ik ben super onzeker. Kan het zijn dat hij met jou gaat boomklimmen? En dat hij gaat kijken van hoe hij jou kan begeleiden om iedere keer stapjes te zetten en steeds een beetje meer zelfvertrouwen te krijgen. Dus dat kan hij doen met jou alleen. Hij kan dan bijvoorbeeld leeftijdsgenootjes bij gaan uitnodigen. Het ligt een beetje aan de vraag. Of als er in een gezin heel veel problemen zijn, kan het zijn dat papa en mama ook meekomen. En dat die bijvoorbeeld hun kind, als er bijvoorbeeld onveiligheid is tussen het kind en de vader of moeder, zou kunnen. Dat hij dan bijvoorbeeld zegt van, stel dat jij die papa bent, van nou, dan ga jij je kind zekeren. Dus dat jouw kind leert om ook weer op jou te kunnen gaan vertrouwen. Soms heb je fases in je leven dat het niet zo lekker gaat thuis, met of vader, moeder, met de kinderen. Dan kun je dus zeg maar dat in gaan zetten. Heb ik dat een beetje goed uitgelegd? Ja, lijkt me te gek.